Goed, welkom in de keuken. We gaan iets maken, dat noem ik Hollandse lumpia. En je hoeft niet echt goed te kunnen koken om dit te maken, maar het is wel een prachtig voorgerecht voor Pasen of Kerst of weet ik veel. Als je even je wil uitsloven en denken, wat is dat nou? Het draait allemaal om zeekraal. Het leuke plantje wat ook in Zeeland groeit en waar je dan vanaf moet blijven. We hebben nodig shallot. Eentje. We hebben nodig, dat is van die korrelige, smeerbare smeerkaas. Wat is dit? Het staat op. Delicaas. Verse smeerbare geitenkaas. En dan hoop ik dat het goed is, want de verpakking is veranderd. Ik voel niet meer wat ik normaal heb. En dan heb je nog nodig pannenkoeken. En ik zou ook een beetje cayennepeper gebruiken. Wat boter. Maar dat komt straks. Dus eerst de pannenkoeken. Aan de binnenkant van mijn keukenkast hangt een lijst met de verhoudingen van hoe ik mijn pannenkoeken maak. Als je daar een recept voor hebt, gebruik dat. Maar in dit geval heb ik gekozen voor, het is helaas, maar gewone speldmeel was uitverkocht. Speldbloem gebruik ik dan. Dus het is volkoren geworden. 75 gram. 408 gram melk. Van die lang houdbare melk heb ik altijd strategisch. Dan heb ik 100 gram boekweit gebruikt. Overigens, er is nog wat bijgegaan. Die volkoren, er is nog 22 gram extra bijgegaan. Dus kom je uit op 97 gram volkoren speldmeel. Even de pannenkoek keren. Ze worden nog wat bruin. Deze is goed. Kijk, dit zie ik graag. Zie je dat? Ja. Dus nog een keer. 408 gram melk. 97 gram volkoren speldmeel in dit geval. Boekweit 100 gram. Rogge 10 gram. Dat had ik nog. Goed, leuk. 1 ei. 1 ei. Dat heb ik nog niet opgeschreven. En er zijn andere verhoudingen zijn ook mogelijk. Een beetje kokosvet doe ik erin. Je kunt ook boter gebruiken hoor, maar dat hoeft hier niet voor die. Dan heb ik het hier in zitten. Dus een mengbeker. Daar ben ik met een staafmixer doorheen geweest. En dan laat je het zo een beetje verdelen. Dan maak je. Dat doen ze in Frankrijk ook, hè. Als je flensjes op straat koopt, dan heeft die vent zo'n schraper. De andere. Half maantje of zo. Half cirkeltje. Van staal. Nou, dat is goed. Dan doe ik er altijd nog een klein beetje vet bovenop. Dat is voor het omkeren. Dit randje hier, dat is beslag wat anders hier aan blijft zitten. Kun je dat eraf werken. Dat is lekker knapperig. Probeer het maar. Beetje spettenbende. Dit is ook mooi, hè? Dit is een randje. Lekker knapperig. De shallot. Snijd ik in ringetjes. Dacht ik. Helemaal door. Nou, we komen er wel. Zeekraal. Moet even gewassen worden. Want het komt uit de zee. En vissen die poepen in zee. Dus dat wassen we er even af. Kijk, even die
geitenkaas. Die is zo te zien korrelig, dus dat is mooi. Dat is gelukt, ja. Nu gebruik ik even boter. De uitdrukking is boter bij de vis. Maar dat geldt ook voor zeekraal. Zo. En eigenlijk, als die glazig is, dan is het al goed. Dat heet, ja, ze moeten zacht worden. Je hoeft het niet te karamelliseren. En dan kan ineens de zeekraal erbij, gewassen. Het gaat heel kort meegebakken worden. Plus. Ik doe er een klein beetje cayennepeper bij. Nou, dat lijkt me niet moeilijk. Voor wie dan ook. Dat is een beetje verdelen. Nou, dat niet meer goed, sorry. Oké. Nou, dat is mooi. Good. En dan schuif ik hem even deze kant op en dan rol ik hem. Zo. En dan is die eigenlijk klaar. Dit is hem, de Hollandse loepje. Niet zo moeilijk, hè?